Welkom aarde mensen, Stier Maagd Steenbok. Het is de week van de 19 tot 25. We zien de energie van de maag. Tussen de leeftijd van 18 en 45 is in some sort of problemen, verdriet voor een maag en zijn family. Een maag nou recognize dat een scorpion en een weeskal sprak de waarheid niet. Dus, als we zien, een ram het wacht en een ram het hopen dat hij of zij zal heel veel geld krijgen. Mensen dan recognize dat deze ram of deze geld komt niet binnen. Heel veel van jullie had gehoopt om some sort of geld terug te krijgen. Mensen gaan nou recognize dat een crave of een scorpion had een brief genomen en gaf het aan een weeskal. Oké, dus een scorpion was zeer deceptive. De energie van de vijf van kop, a scorpion en een crave. Had access some sort of a documentatie, legal document, en geef het. Dus a scorpion, mensen nou recognize wie a scorpion is en wat a scorpion heeft gedaan. Mensen recognize that a scorpion deed iets tegen een vispersoon. Dus als je bent getrouwd en je bent getrouwd met een vis of jullie maken mensen een kind dat is een vis. Deze vis is onder some sort of onderzoek. Oké? Daar is een situatie waar verdriet omdat je ram wacht op geld, verdriet voor een ram. Jullie stier gaat nou recognize wat de Leoman heeft gedaan. Een Leoman en een tweeling is in heel veel conflicts. Heel veel van jullie soms soort of a conflict tussen u en een tweeling. Mensen nou recognize dat een scorpion gaf. Ik kreeg some sort of a letter of documentatie. Dat was niet van zo. Problematic situatie komt op waar geld. Er is een situatie waar geld, mensen recognize dat een Leo, heel veel van jullie wordt succesvol overkomen. Problematic situatie, omdat mensen recognize dat een Leo had heel veel geld. Een Leo en een vis had heel veel geld genomen. Deze geld was niet van zo. Dus ik zie dat een bescherming komt voor een Steenbok person, omdat de Steenbok person is niet connected met deze dingen. En er is zoiets als mensen nou krijgen hoe een Leo en een Scorpion had zoveel geld kunnen verdienen. Een tweeling of een maag tussen de leeftijd van 25 en 45 is nou in problematische situatie. Deze maag en zijn familie, verdriet voor een maag en zijn familie. Mensen nou recognize dat de maag en zijn familie is de maag en zijn familie have some sort of a documentatie dat is niet van zo. Mensen nou recognize hoe zeer oneerlijk een weeskal en zijn familie zijn. Moeilijkheden, een maagvrouw nou recognize, een maagvrouw had collaboreren met een boodschatte person en nou recognize dat de boodschatte person was niet goed bezig. Bescherming is hiervoor een Steenbok tegen een maagvrouw. Omdat mensen recognize dat een maagvrouw en een Steenbokvrouw heeft iets gedaan tegen een Steenbok persoon. Dus bescherming is in de huis van de 10.000, waar daar is bescherming voor een Steenbok persoon. Mensen, in een groep van mensen, er is heel veel problemen. Mensen nou recognize de geheim van een stier. Mensen krijgen inzicht en recognize wat een stier heeft gedaan. Verdriet voor een stier en een scorpion. Verdriet omdat mensen in authority recognize hoe een stier kunnen profiteren en krijgen zoveel geld. Problematische situatie komt op voor stier en mensen in authority, groep van mensen. En het is gewoon geld. Dus is zoiets als mensen in authority komen achter hoe een stier het verdient. En had heel veel geld genomen. En een stier, je wordt in some sort of a problemen met een groep van mensen surrounding geld.
Moeilijkheid is hier, en sommige van jullie dat is in een relatie met een vis, some sort of a moeilijkheid voor deze visfamilie. Mensen recognize dat een scorpion en een weeskal hebben gelicht en sprak de waarheid niet. Mensen recognize that a scorpion person is a little fraud. Whoever the scorpion person is, mensen recognize that deze scorpion person is niet goed bezig. En ik zie dat deze scorpion person heeft iets tegen een Steenbok gedaan. En doordat ik zie soms soort van bescherming komt voor een Steenbok. Omdat een Steenbok was niet van op de hoogte en had niet gezien wat een scorpion had gedaan. Some sort of a problematic situation als je zoon is een vis of je bent in een relatie met een vis, some sort of a onderzoek met een vis. En ik zie Steenbok als je bent in een relatie met een vis of je bent connected met een vis, jongen. Mensen nou krijgen inzicht over en je krijgt bescherming, want het is zoiets als mensen recognize iets over deze vis en its moeder. Oké? Ja, het is zoiets als mensen beginnen te kijken deze vis en its moeder. Waarom? Het is zoiets als deze vis hebben heel veel geld verdiend of manipuleer een situatie om iets bij te komen. En bescherming is hier voor Steenbok, maar is in een positieve manier. Het is zoals als jullie Steenbok zijn beschermd. Ja, omdat het is zoals als mensen recognize dat, hey, deze person zit te profiteren from andere mensen. Oké? En hoe deze person is nou in de leven van de andere mensen gekomen. Dus het is zoiets als mensen van, want je ziet deze dingen aan de zijkant met de brief van de vrouw. Mensen nou recognize dat een scorpion had een brief genomen en gaf het aan een kreef. En iets met een kreefman en zijn familie, omdat mensen gaan recognize dat een kreefman, een stier of een leeuw kunnen een kreefman familieinformatie gebruiken. Dus het is een situatie, dames en heren, want sommige van jullie stier zijn in problemen. En problemen is waar een leeuwman en jullie stier zijn in. En stier zijn in problemen met corporation, institution, groep van mensen. 6 van Pentacles. Waar heel veel van jullie stier moeten geld terugbetalen aan een groep van mensen. Problematische situatie. En als jullie stier is in een relatie met een vispersoon. Er is zoiets als door jullie stier dat is in een relatie met een vispersoon. Is zoiets als deze vispersoon wordt opgepakt. Oké? Sommige van jullie stier wordt verdrietig omdat als jullie stier is in een relatie met een vis. Deze vis heeft een affair met een scorpion. Oké? Verdriet. Omdat sommige van jullie stier komt achter dat je deze visman had some sort of a affair met een scorpion. Dat komt op. Oké? Dus wees voorzichtig. Er is een situatie met heel veel geld dat speelt. En deze geld is verdriet voor een ram. Oké? Verdriet voor een stier. Een stier heeft problemen met een leeuwman. Conflicts. Oké? En als jullie kijken, jullie zijn in de tweede huis. Dus je ziet deze leeuwman is in de omgekeer. Dus heel veel van jullie is zoals als een leeuwman. Heb je opgelegd heel veel geld. Een leeuwman en zijn familie. En het komt nou uit. Omdat deze leeuwman en de tweeling is nou in heel veel problemen om geld terug te betalen. Dus sommige van jullie is blij dat de informatie is nou boven water.
Want als je bekijkt, de vijf house is vrienden en kennis. En het is zoiets als, sommige van jullie, mensen gaan recognize dat Leoman heeft sommige van jullie opgelegd heel veel geld, oké? Dus daar, weet je, het is zoiets als, Jezus man, dit heb ik niet verwacht, oké? Heel veel van jullie beschermt jezelf van mensen. En zoals sommige van jullie hebben geen meer vertrouwen. En ik zie dat mensen in een authority zitten situatie te bekijken en recognize. En zit sommige van jullie te beschermen van een problematic situatie concerning a steer person en heel veel geld. It's so it says mensen nou recognize dat sommige van jullie hebben niks hiermee te maken. Het is niet de type mensen dat je zal collaboreren met. Deze mensen zijn van afstand. Deze mensen zijn niet je kennis, zijn niet je vrienden. Dus dat soort dingen. Maar verdriet, heel veel verdriet. En het is zoiets als heel veel van jullie gaat nou recognize hoe een person is aan heel veel geld aangekomen. Probleem voor oude maagvrouw. Oude maagvrouw, jonge maag, conflicts. Oude maagvrouw heeft conflicts met een jonge maag. Verdriet voor een tweeling en een Leo. A Scorpion person, iedereen nou recognize dat a Scorpion person speelt iedereen en is a little fox. Dus het is een waarschuwing dat sommige van jullie op afstand van een Scorpion person. Hou afstand. Deze person is niet eerlijk. Oké. Ja, hou de afstand van deze person. Er is some sort of onderzoek. Want a fish person is zoiets als a fish person. Mensen recognize as a fish young man en zijn partner is niet goed bezig. En deze fish young man kunnen best wel have some sort of affair met een Scorpion. Oké, dus wees voorzichtig surrounding deze mensen. Hou afstand van deze mensen. Word voorzichtig, aarde mensen. Want je geluk is in de house van pleasure. Maar in je house van geld, heel veel van jullie gaat recognize dat een Leo. En dat is hoe een Leo wordt kapot. Een Leo en een tweeling wordt kapot. En een Leo en een tweeling is nou in heel veel conflicts. Omdat deze mensen hebben, deze zijn family. En die hebben een ander family. Zit te profiteren van een ander family. So, deze Leeuwman en een tweeling profiteert door een Scorpion gaf ze een letter. En daar hebben ze geprofiteerd van een ander family, gegevens en informatie. En hebben heel veel geld bijgekomen. En mensen gaan nou achterkomen. Jonge Leeuwman moet best wel some geld even terugbetalen aan de familie. Verdriet voor een tweeling jongman en zijn familie, omdat mensen nou recognize. Verdriet voor een Scorpion vrouw. Een Scorpion vrouw en zijn familie. Verdriet voor deze person. Verdriet voor een vispersoon, een visman. Er is iets met een jong visman. En verdriet voor deze persoon, omdat deze persoon wordt gepakt voor een dader. Oké. Dus heel veel van jullie bescherm jezelf. Je beschermt jezelf. Je beschermt je geld. Je beschermt je assets van een vispersoon. En zo het is, mensen beginnen om te recognize dat een vispersoon is een profiteur. Okay, en zo het is, Steenbok is nou beschermd van deze persoon. Omdat het zo het is, mensen recognize dat deze visperson is een profiteer.
En het zoals is mensen van outside, kijk, buitenaf, kijk en recognize that a visman is a profiteer. En die zit een Steenbok person te beschermd van een problematic situatie. Namaste.